En jij was net bijna het laatste deel van deze doorgang 20 à 25 over 9. Dus het gaat ineens bijzonder comfortabel. Maar goed, ja, wij gaan in ieder geval ook stoppen. Hè, want, het is mooi geweest voor het kleintje. Hè? Nou, ga je nog even doeg zetten op een normale manier? Graag. Zeg maar even doeg en oprusten en dat soort dingen allemaal. Leuk. Ik wil echt maar zeggen, maar ik zeg dag Charlijn en wel rusten en nog een dikke kus van Bas. Groetjes. En nog Nou, dat zit er al in, dus het gaat de goede kant op, hè. Ja, en die jongens natuurlijk ook de groetjes. En, nou ja, tot sprekens en werkens en al dat soort dingen. Ja, ik heb het flauw. Groeten daar, P0G, P2VAV. Haha, oké, hartstikke goed hè. PE2VAV, PE1ORG, zo is het. Oh, kijk, dat is hartstikke goed. En een groetje aan... Bas. Aan Bas en wie nog meer? Goed. Groetjes. Ook de groetjes, nou hartstikke goed. Hey, bedankt.